waaronder Steve Biff het minst kindvriendelijk is en kameraad Korsakoff het minst rechtse. Dus vandaag ben ik hier als kameraad Korsakoff en ik schrijf dus liedjes, geëngageerde liederen. En dikwijls over mensen en voor mensen die het niet breed hebben, mensen die niet veel hebben. Bijvoorbeeld het eerste nummer dat ik wil spelen, dat is eigenlijk geschreven voor gitaristen die maar twee vingers hebben. Dat is niet veel. Maar die kunnen deze dus spelen, want je moet alleen maar die twee vingers gebruiken voor die twee akkoorden. Dus mee. Super simpel. Het lied is getiteld Er is genoeg. Het is eigenlijk, is dat waar? Er is eigenlijk genoeg geld, is alleen eerlijk verdeeld, daar moet het eigenlijk over. De brave mens die waarkt voor een beetje boom. De zeker waren kloos en larpen, zo wat lekker een citroen. Maar als ga je spraaldert voor een paar miljoen. Dan komt er gauw vanaf, als je belooft, zal het nooit meer doen. Maar er is genoeg, er is genoeg, genoeg voor iedereen. Merci. Zijn er mensen die op Twitter zitten? Zijn er mensen met Twitter? Ik heb ook een Twitter. En ik had eerst een Twitter als kameraad Korsakoff. En dan had ik draaivolgers. Ik dacht zo, linkse humor, ik heb maar drie volgers, niemand vindt dat grappig. Hè? Dat was mijn moeder en twee keer Mark van Ranst. Maar ik speel ook bij de groep Catastrofe. En daar is dat niet-politieke tweets dat ik doe, daar heb ik 12.000 volgers. Iemand die ik goed ken van op Twitter, dat is een politieker die altijd over alles met iedereen aan bras mokt. En daarover gaat het volgende liedje. Dat is getiteld Theo Tweet. Nou, Theo, je kent hem misschien wel. Dat liedje is al een jaar oud. Nu, ondertussen heet hem nog met veel meer mensen en verenigingen aan bras. Dus misschien zijn ze dan een paar dingetjes vergeten over de Soedanezen in het park en zo. Maar een beetje een opfrissing. De Theo zegt op Twitter, ik wil ons landje witter. Ah, jij een Frankensmol. Dat is het goed gevangen van ik.
Ah, jij een Frankensmul, maar voor het goede doel. Dus hij ook mocht weten, hij je de paraceten. En de wereldvreemde rechters en nog iets vele slechters. Namelijk de sossen die dat geld willen versmossen. Onder opvang van het recht dat oorlogen ontvlucht. Want wie vlucht van de terreur, dat is meestal een profiteur. En wie zoiets betwist, dat is een volle communist. Hij houdt weet, het weet, weet, weet. Over artsen zonder grenzen, burkinis en zwarte piet. Ja, hij houdt weet, het weet, weet, weet. En al wie hem niet weet, die is waarschijnlijk salafiet. Een hoop met Soedanijzen, zo kon op Twitter lezen. Dat is rap opgekust, want een Theo mocht een vust. De Theo is toch geraand, dat ze eerst terug in hun land. Niet worden verhoord, gefolterd of vermoord, de Soedanijzen president. Dat is zo'n vink. Ja, Theo tweet, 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 tweet. Over kerststalletjes en zwaarde peet. Tij houdt weet, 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 weet. En al wie niet iets weet, is een goed mens of een kweet. Lotte pers hem in de stijk, dan zijn ze links en fake. Een staatssecretaris bepaalt zelf wat dat waar is. Maar past het in zijn kroon, dan kun je ervan op aan. Dat hij ook eens beet, het paleterke reet weet. Ja, hij houdt weet, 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 weet. Over artsen zonder grenzen, Amnestie en Zwarte Piet. Zij jou tweet, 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 tweet. En al wie hem niet weet, is een politiek correcte meet. Nee, ze zullen hem niet temmen, die vele Vlomse stemmen. Zolang ze kunnen klauwen en hun gal blijven spouwen. Zolang de leeuw kan weten, zolang een wifi jij. Zolang de leeuw kan weten, zolang een wifi jij. Altijd jou tweet, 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 tweet. Over artsen zonder grenzen, burkinis en zwarte peet. Tij jou tweet, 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 tweet. En al wie hem niet weet, dat is een goed mens of een kweet. Merci. Mag nog 9 minuten spelen, dan is het dan iemand anders. Weet je waar ik een hekel aan heb? Als ik naar een optreden ga, En ik zit in de zaal, heb ik altijd een hekel om zo van die liedjes dat de zanger iets zingt en dan moet de rest antwoorden. Nadat ik hier stond, kon ik dat eens doen. Dat is iets, oh, trouwens, je weet dat er een Vlomse kanon komt. Hè? En dan heb ik een liedje geschreven dat daar perfect voor is. Dat gaat over iets dat ik vind dat in de Vlomse kanon moet komen. En ik denk dat dat heel veel kans maakt. Want dat is iets dat politiekers ook altijd doen. Dus dat is ook heel populair in de politiek. En dat liedje is getiteld Schoemelen. En ik zing dus iets voor. En degene die goesting hebben, mogen dat dan achterna zingen. Plezant, hè? O papa voor pensioen, worden nog zwaar belast. Worden nog zwaar belast. Zo is dat dan, hè? Maar in het ding miljoen, dan is daar rap versast. Dan is daar rap versast. Dacht er poertjes deze op en naar het belastingparadijs. Belastingparadijs.
Een postbus in de trappen en de centjes gaan op raad. Lotse marsjumalle, lotse marsjumalle. En Jean-Peter Boemalle, lotse marsjumalle, lotse marsjumalle. En Jean-Peter Boemalle. De schijven en de sossen, die dijen het al ver, die dijen het al ver. En met de neven vossen kon de strijken lustig daar, kon die strijken lustig daar. Van links tot overrechts, ze hebben Bouter op de kop, Bouter op de kop. Zang der vriendjes politiek, grokte niet on den top. Lotse marsjumalle, lotse marsjumalle. En Jean-Peter Boemalle, lotse marsjumalle, lotse marsjumalle. En Jean-Peter Boemalle. Ik kon het refrein nog eens herhalen, maar met een kleine Antwerpse aanpassing. Lotse marsjumalle, lotse marsjumalle. En Cola Zero Boemalle, lotse marsjumalle, lotse marsjumalle. En Cola Zero Boemalle. Ik wil nu een cover spelen, een cover. Daar heb ik nog juist 5 minuten tijd voor. Ik wou iets doen over migratie, want ik ben eigenlijk ook... Ik kom uit een gezin van migranten, uit een familie. Ik ben derde, hoe noemen ze dat? Derde generatie migrant. En dat is niet voor te lachen, maar mijn grootmoeder, die komt van Amerika. Dat is een Cheyenne-Indiaan. En die is naar hier gekomen. En moet ik eerlijk zeggen, Indianen, die houden niet zo van migranten. Die hebben er van alles mee meegemokt, ooit blijkbaar. Ze was dus hier zelf migrant en ze was hier helemaal alleen. Hè. Dus er was hier geen Cheyenne-gemeenschap om haar op te vangen. En dan heeft ze dat opgelost door 11 kinderen te krijgen. En ondertussen hebben wij hier onze eigen stam in Antwerpen. Dus wij zijn al met een hele hoop. En deze leken spelen wordt er altijd op familiefeestjes gespeeld. Misschien kinderen wel. Dat is een protestlied tegen wat ze de Indianen, de Native Americans, mijn voorouders hebben aangedaan. We were all wounded at wounded knee. You and me, we were all wounded at a wounded knee. You and me, in the name of manifest destiny. You and me, you and me, you and me. They made us many promises, but always broke their word. They penned us in like buffalo, they drove us like a herd. And finally on the reservation, we were going for our preservation. We were all wiped out by the 7th Cavalry. You and me, we were all wounded at wounded knee. You and me, we were all wounded at wounded knee. You and me, in the name of manifest destiny. Promises, we won't break our word. We sing, sing, sing out our story until the truth is heard.
generation, which will dream of veneration. You are not wiped out by the saving cavalry. You and me, you and me, we were old, wounded, at a wounded knee. You and me, we were all wounded, at a wounded knee. You and me, we were all wounded. Merci.